Renate Buchleitner uit de Sittard is 43 lentes jong. Ze heeft van verkleien haar werk gemaakt, want ze is professor Rennie in het Continuum. En ze heeft zelfs een vastelovens rijmwoordenboek. Luister maar. Vanaf de 11e van de 11e gaat mijn herten sneller slaan en moet ik me verkleden en schminken gaan. Ben ik klaar en geglitterd, ga ik naar het friethof of naar de Merred en Sittard. Dan gaat het pas beginnen, want we moeten toch het nu iets verzinnen. En een nieuwe hoed, een masker, wat doe ik op mijn snoet? Ik ben diep geraakt. Maar een beetje dichten is niet genoeg, toch Angelique? Het is de meest fantasierijke feestbeest van ons allemaal. Zeg, en wat zei ze eigenlijk bij de dopingcontrole? Renate heeft niet alleen maar rood, geel en groen bloed. Nee, ze heeft alle kleuren. Maakt Renate ook nog kabaal? Immer gaat in de hand voor met te rammelen. Oh ja, gelukkig. Je kunt ze niet om Renate heen. Ze is er altijd op het moment dat er gaat de feesten wilt. Kom Renate, geef ons nog eens een klein stukje poëzie. Wilt je heel veel spas met mij beleven? Toch me ten eerste blijf ik je stemmen geven. Hoi, Allah.